Het is manje 9 maart. Dit is de Sportcast. Mij aan tafel de algemeen directeur van SC Heerenveen, Ferry de Haan. Ferry, tak om seizoen, dan is natuurlijk de Frieske derby weer waarom. Spelen ze nou liever eerst thuis of eerst uit? Thuis. Thuis. Nou, Andor, wat voelt het beste? Je reet schelen. Als die wedstrijd maar waarom komt. Ja. Willem? Ja, inderdaad. Dat die wedstrijd maar weer op de kalender stiert. Dat is het mooiste wat er is, man. Heerlijk. Nou, Fontijnen? ik ga niet mee in de massa uit. Uit? Eerst uit. Dat best ik altijd dwars. Gaat helemaal nergens op. Nee, maar wel eerst uit. Zo is het. Goed jongens, we beginnen gauw terug, want we hebben weer een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Heerenveen wint alweer zijn 6e uitwedstrijd van dit seizoen. Excelsior wordt mij 2-1 verslaan. En het wie misschien net goed, maar toch de 1-0 winning op Jong FC Utrecht is het gat tussen Cambuur en ADO nog maar 2 punten. En dat maar een wedstrijd minder. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Duel tussen Excelsior en Sportclub Heerenveen. Dat betekent dat Cambuur nog 4 keer winnen moet dit seizoen. En één van die 4 zou je het al wijzen kennen. Thijs Jansen loopt de bal wel en die moet een hand denken, want hij speelt hem helemaal verkeerd in. Oei, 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 Thijs Jansen. Brouwers met Utrecht met zijn linkervoet en hij scoort. Lucie Brouwers, Lucie levert. Scoort de 1-0 van Sportclub Heerenveen. Nou, er maar van over in het bandje. En die maakt het de bik. Daar is die 2-0 van Joris van Overheem. Oscar Geurstrand zet Cambuur op een 1-0 vastsprong in Jong Utrecht. Nadat er een stekbal mooi kreeg en te sterk weer voor zijn directe chinstander. Nou Joks, maakt het de 2-1. En skiet zo gemakkelijk fluit het en Heerenveen pakt de oerwinning. Nog 3 keer winnen en dan is het zover. Want het kent toch net meer mis. Cambuur Jong Utrecht 1-0. En hier aan tafel Geert van Thun, Willem Vermeldvoort, Andor Faber en nogmaals welkom Ferry de Haan. De heb je wel eens vaker te gast West, Ferry. En dan hebben we hier al je dossiers op tafel lezen met al je vraagstukken die je dan oplossen mast. Maar wat is op dit stuit het meest wichtige dossier des je mee aan de gang bent? Het zijn er wel meerdere. Maar goed, het is bekend dat we uiteraard op zoek zijn naar een nieuwe hoofdsponsor. Dat is natuurlijk wel heel belangrijk voor de club om daar op de juiste manier invulling aan te kunnen geven. Om verder de toekomst op een goede manier in te gaan. Dus dat is wel... daar ben je dan nou 24/7 met nee, uiteraard, nee. Uiteraard de commerciële afdeling vooral. Alleen uiteraard word ik daar goed over geïnformeerd en betrokken wanneer nodig. Maar dat is wel heel belangrijk. En daarnaast het huurdossier inderdaad, dat loopt. En daar hebben we deze week weer gesprekken over. En kijken bij Sportstad. Ja. En kijken of we daar richting de zomer ergens een koers kunnen gaan bepalen. Wat moet gaan leiden tot de lastenverlichting waar de club natuurlijk al jarenlang naar op zoek is. Ja, koersbepaling bij Orenwurden, gewoon in concreet Friesk. Je wil gewoon minder betalen. Juist. De scouting, is dat ik nog een dossiertje wat op tafel leidt? Ja, tuurlijk. Het vertrek van Kenneth Zandvliet is nu bekend. Johan Hansma heeft aangegeven hoe hij kijkt naar de scouting. Hoe hij dat ingevuld zou willen hebben. Dus dat is nu ook gaande om daar op de goede manier de juiste mensen bij te halen. Of misschien nog wel meer mensen bij te halen. Zodat er wat meer capaciteit gaat komen om binnen Europa het veld beter te kunnen bestieren. Nou, en Willem zit ook weer aan deze tafel. Jongens, uw eigen royalty-verslagjouwer. De man die de koning voor de omroep hellen. Ja, precies. Ja, daar is de koning interviewd. Wat is elke keer de meest of de belangrijkste persoon die zo ooit interviewd heeft? Mijn hemel. Ik ben er een heel soort. Dat weet Ja, je er wel. zijn er een heleboel. Ja. Weet Nou, wat ik de leukste vond? Gert Kruijs. En ik heb hem juist weer terug. Ja. Kruijs als de meest belangrijke persoon. de leukste. Oh, de leukste. Ja, de leukste. Maar ik denk wel voor jou, Willem. Koning Willem-Alexander. Dit wie Of voor in die mij eigen wel- woorden, meneer de koning. Meneer de koning, ja. Ja, het wie een opwelling. Hij kwam daar binnen. Dat wie wel grappig, want er komen er een huldiging van Jutta Leerdam en Femke Kok dus. Bij Team NL Bij Hoes. Team NL Hoes in Milaan. En dan komen er eerst van die kleinkasten in van traaien bij traaien. Wie traaien jongens. En die rennen dan naar die huldiging daar. En die zeggen dan, hoe zit het al hier? En dan rennen ze dat hele paard uit. En dan even later komt de koning. Maar toen dacht ik dus, koning, maar ik weer waarom? Maar waar rent hij del? Maar die kleinkasten, die mitten dus ik de weeromreis uit. Dus ik denk, nou, dan ga ik op de route staan van die kleinkasten. En dan kwam de koning inderdaad voorbij. En toen ben ik erheen gevlogen en toen hiek ik hem.
Dus hij is dat meneer de Koning. Meneer de Koning Mag is ik nog een wel. vraag stellen? Ja, ik wie erin. Maar dat is wel mooi, want hij jaren mij dus net, maar hij ran wel weer om. Dus dat is mooi. Ik zie ze kennen, nou ik versta het net, ik ben voort, maar hij kwam weer om. Ja, en de vraag wie hier een borrel op. Hij heeft toch een drankje op, toch? Net? Ja, ik heb net bij hem wist de hele dag even zelf, dat hij wel leuk was. Maar nee, ik weet het net. Maar ik denk het net. Ik denk dat er zo'n bak loert wie daar dat hij begint te schreeuwen. En dat je begint te schreeuwen, dan klinkt het al gauw alsof je een borreltje op had. Dus ik neem het op voor de Koning. Het voelt mooi. Hartstikke goed. Jongens, we beginnen naar de stellingen. En elke niet krijgt een stelling en dan kunnen we de letter altijd op weer omkomen. En de eerste is verkeerd. Henk de Jong had gelijk om Sander van der Heijden met Arne Slot te vergelijken. Ja, dat had hij zelf zo bij ESPN. Als Henk het zo is het weer. Ja. Goed zo. Ferry, het got met Ajax is maar zo'n punten. En dus eindigt Heerenveen dit seizoen boppen Ajax. Dat zou heel mooi zijn. Laatste wedstrijd, daar gaat het erom. Dus ja, Ja. volmondig ook, hè? Nee, nou, onder dwang. Onder dwang. We hadden voor de uitzending over fragmentjes die er worden uitgeknipt. Ja. Jij voelt al aan. Deze. Ja, Deze wordt eruit geknipt. Willem, Nicky Soeren had Shellitten dat hij in de basis zet. Ja, misschien wel. Ja, Andor, Luc Brouwers had Shellitten dat hij in de basis zet. Luc levert altijd, dat wist je, Andor. Ja, maar Ja? nee. Nee. Oké, nee. oei. Geert, het got tussen Excelsior en Ajax is 18 punten. Excelsior en het dit seizoen nog boppen Ajax. Die kans is vrij groot. Ja, oké. Ja, die kans is vrij groot. Andor, ik vind het een geweldig idee van de KNVB om de play-offs van Europees voetbal oor te schaffen. Persoonlijk nee, maar voor het Nederlands voetbal ja. Dus daar kist helemaal niks mee. Nee, daar kan ik niks mee. Ik zei ze eerst maar gewoon nee. Willem, nog even en dan eindigt Cambuur ook boppen Ajax. Ja, tuurlijk. Sowieso. Oké. Dat was net zijn eigen Oscar Garcia. Komt op als je nog voorbij en is er snel Nee, iemand. want de rest is van Ferry. Bernd Klaverboer speelt toen 4-4 bij een topclub. Bij Ajax. Bij een topclub. Zou zeker kunnen. Ja, hè? Want wie dit nou de beste wedstrijd van Bernd Klaverboer dit seizoen? Ja? Ja, omdat hij ook nu beslissend was voor ons. Dus hij heeft ons absoluut op de been gehouden, deze wedstrijd. Hij is natuurlijk nog steeds talentvol en jong. Niet iedere wedstrijd was hij beslissend. Dus hij heeft ook wel eens een foutje gemaakt. Dat mag. Maar deze wedstrijd heeft hij ons erin gehouden. Dus complimenten voor Bernd. Ja, toch binnen Minings daar wel een beetje over verdeeld. Maar laten we eerst even jaren naar Bernd Klaverboer zelf. Hoe deze wedstrijd. Hoe goed is dat, Joer? Kun je dat even nog die zelf vertellen? Ja, goed. Heel goed. Ja. En nu drukken we dat ik uit in resultaat. En daar gaat het uiteindelijk om. Dus dit is weer wel heel erg lekker. Ja. Dat kan ik wel zeggen. Ja, toch wie trainer Robin Veldman iets kritischer. Die zei van hij wie minder belangrijk in de opbouw. En hij wie nog vaak toch wel de lange bal. Is dat gewoon kritisch om het kritisch wezen? Nee, dat is heel verstandig van hem. Oh, heel verstandig. Ja, dat hij dat zei. Even downsizen. Och, ja. Even net, ja, even Maar je rustig. maakt toch wel even genieten als je een fijne wedstrijd Ja, speelt, nee, hè? maar het is profvoetbal. Het is topsport. Direct weer terug naar In de de maat. basis. Maar Ja. er is ook nog werk onder de winkel. Hè? Oh, Want het is een statistiekje. een statistiek. Waar hebben we Zit erin? dat in die klapblok? Ik had het lang worden. Want ik zeg inderdaad dat Excelsior dus toch scoort. Ik moet eerlijk zeggen, de 0 hier horen worden kent. Maar het wie dus nou 2-1 worden. En Heerenveen had dan maar 2 wedstrijden de 0 houden. Ja. Dit seizoen. Dat winnen. Wie is erbij? Sparta en Heracles uit. Ja, dat zie ik. Ja, plek voor de winterstop. Dus dan het is een thuiswedstrijd. Maar dat is wel aardig lang geleden dat voor het laatste gebeurd is. Want vorig jaar werd Bigly 6, 7, 10. Die jaren kan ze helemaal bedel. In 2009 hier ze 4 keer de 0. En in 2018 2 keer de 0 houden. En Dus 18 er is jaar nog wel- om Pieter, heeft hij ook? er is een won. Ja, die hek ik nog niet stemmen. Maar er is een wel werk onder de winkel dus. Dus Ja. voordat alle superlatieven op tafel komen. Nee, dat is exact. Maar goed, nog even over Klaverboer. We kunnen wel zeggen dat hij een van de meest talentvolle doelmannen is het is een van goeie Nederland. Ja, zeker. Absoluut. Ja. En dan Jos de Mek wel bij een topclub eindig je dus. Nou ja, we hebben het vorig jaar of 2 jaar geleden al bij Robbie Roes gezien. Hoe snel dingen kunnen gaan. En nu zeg ik zeker niet dat Bernd van dat niveau is op dit moment. Maar hij kan zich ontwikkelen nu. Hè. Hij speelt. Er is op dit moment ook geen reden om daaraan te gaan twijfelen. Maar er is zeker werk aan de winkel. Want er zijn nog genoeg verbeterpunten. ja. Alleen ja, Maar Noppert, die denk je wel goed. ja, nee, maar dat ondervind je door ze te maken, de fouten. En over de opbouw gesproken, ja, ik denk dat bij Bernd PSV uit ook nog wel in zijn hoofd zit. Dat hij daar iets te lang treuzelde. En op het moment dat je een voorsprong wil verdedigen, begrijp ik dat van Bernd dat hij misschien wat minder risico wil nemen. Maar ik begrijp ook heel goed wat de trainer bedoelt. Maar goed, een topclub van Bernd Klaverboer. Een niveau kaliber PSV, Dortmund,
Liverpool. Nou, het lijkt me heel verstandig dat hij voorlopig nog even bij Hoe lang loopt zijn Sportclub contract, Heerenveen Ferdinand? nog 2 jaar. Nog 2 jaar. Ja. Ja. Hij moet in ieder geval volgend jaar mooi zitten blijven. Ja. Maar Noppert is trouwens een beetje cimentor, hè? Toch? In de Ja, kleine nee, maar dat is vaker gezegd. Maar de rol die Andries op dit moment vertolkt, dat valt ook alleen met de prijzen. Ik bedoel, Het is wel jammer dat het dan saai stomperie kost. ja, nou ja, dat is vervelend. Maar goed, dat is niet anders. Maar je kan ook denken dat Andries denkt van zoek het maar uit allemaal. En dat doet hij niet. Dus hij pakt zijn rol goed en zeker richting Bernd. En dat is mooi om te zien. Ja, is dat belangrijk, zeg maar, die wisselwerking tussen die beide jongens? Komen beide uit Friesland natuurlijk, praat ik Ja, Fries. nee, maar we hebben Noordin ook. En Noordin Bakker nog. En die zit er uiteraard ook bij. Maar natuurlijk, beide uit Friesland. Dus ze verstaan elkaar en begrijpen elkaar heel goed. Jan Bekkema ik nog. Jan Bekkema, die zit er inderdaad ook bij. Dus nee, Die zal je te volgen van elke niet behalve voor Noordin Bakker. nee. Maar de keepers gaan gewoon goed om met elkaar. En dat is wel belangrijk. Hè. Je hoort natuurlijk ook wel eens verhalen dat het haat en nijd is onderling. En dat werkt ook niet altijd. Maar dit is supportive. En natuurlijk wil Noordin ook gewoon spelen. Dat is duidelijk. En Andries ook. Alleen Andries accepteert zijn rol wel op dit moment. En vult hij gewoon hartstikke goed in. Ja. Andor, hoeveel wedstrijden met Cambuur nog spelen voor een promotiewedstrijd? Promotie, ja, feestje eigenlijk. Het zou over 2 wedstrijden kennen. Joert Oerewieke uit bij Helmond Sport. Dat is het geval als Cambuur vreed wint van Roda. Als de Graafschap sneun punten verspielt tegen Dordrecht. Dan zou Takom Wieke tegen Helmond Sport de promotiewijze kennen. Maar dan ben je dus afhankelijk van de Dan ben je afhankelijk van de Graafschap. Wint de Graafschap sneun gewoon van Dordrecht. Dan zou het vreed Oerewieke kennen thuis tegen Jong AZ. Mits Cambuur natuurlijk wol vreed en Manje dan wint. Oké, en dan is dus het promotiefeest van Cambuur. Dat is dus de thuiswedstrijd in Jong AZ. Dat is in mijn optiek het meest reële scenario, ja. Oké. Ja, Precies, dat net is heel vier bij wij, hè? Op mij die tredje maat. zei al, tredje maat. Dat is Zit je het nou trekje net? maat. Ja. ja, een treetje maat. Maar ja, goed, ja, dat Ja. dus kijk net op. Het Maar is wat het we hebben point is. misschien een primeur. En ik weet net als to het vertellen mooiste Geert. Dat is mij net. Maar, maar goed, er schijnt een feestje te wezen bij de Ordehouw. En daar is de datum. Ja, we draaien mooi. Treien maaien. Ja. Ja, Maar dat moest je dus net vertellen. Nee, dat vertel ik net. Ik vertel gewoon dat het op 3 mei is en 40. Nee, jongen. Het is net zo ingewikkeld. Als Cambuur promoveert, dat betekent dat ze ook punten pakken. Dat betekent ook dat ze in het spoor, op zijn minst in het spoor blijven van ADO Den Haag, of misschien wel voor ADO Den Haag. Dus dan kies ik nog voor het kampioenschap gaan. Er komen geen 2 huldigingen bij de Ordehouw. Kom maar 1 huldiging. Er komt 1 huldiging. En als er nog strijd is om het kampioenschap, dan wordt er net huldigen. Dat zou betekenen dat zo'n beslissing valt op de laatste competitiedag. Dat is 24 april. En dan zoen ze op naar de Ordehouw. Maar dat kan net, want dan is het Koningsdag. En Koningsdag wordt vierd in Dokkum. En daar is de complete Meneer de Koning. Daar is Willem met de Willem. Dus ja, daar is die hele politiemacht ik bij om Willem te beschermen, zeg ik maar zeggen. Dus dan kan er net een feestje wezen Geen van feestje, Cambuur bij de Ordehouw. geen feestje 30 kilometer verderop. En dus wordt er dan treien mooien. Treien maaien. Ja, maar en goed. daar maar van dit. Ja, maar dat mochten ze dus eigenlijk net verklappen. Dat Ja, mag ik maar net Cambuur heeft het dezelfde rikkeloer. Die hebben het ook al een missie Oldenhoven. Die binnen van Juster actief om het communiceren. Henk de Jong heeft hem uitsprutsen. Ja. Dus Nee, maar clear. Maar het is net een groot geheim. Maar Nou, treien maaien, dit heb ik nog nergens lezen. ik zet hem in de agenda. Treien maaien. dat is wel Volgens de KKD, Ferry. Zeker, Ja? uiteraard. Is het mooi dat de Frieske derby weer Ja. omkomt? Ik wel, heel mooi. Ja. Wist er dan iemand die het gelijk denkt, oh nee, die Frieske derby, och, dat wordt we wat met die veiligheid. En of wist er iemand die denkt, heerlijk, die wedstrijd weer om. Ja, dat laatste. Ik heb er nu 4 mee mogen maken. 2 uit, 2 thuis. Ja, ik denk dat dat voor Friesland de mooiste wedstrijden zijn. En tuurlijk zitten er ook vervelende kanten aan vast. Maar die moeten we maar voor lief nemen. En ik denk gewoon dat we trots moeten zijn dat die wedstrijd weer terugkomt. Ja. Ja, is toch prachtig. De was wel een moeizame wedstrijd van Cambuur, Juster. Ja. Jong FC Utrecht. Hier direct te krijgen. Mooi. Ja, het voortvallen toch van Mark Diemers. Ja, onder oren ik. Maar het hik te krijgen maar die Of is het net negatieve... niet? Nee. Ja, het hik te krijgen maar de negatieve resultaten van die ervoor wien. Van ADO Den Haag dus en de Graafschap. Want het joeg extra druk. Ik in de kleikamer. Want ze zien het al wel stiekem moer. Want benamelijk de Graafschap. Die liet dus punten is bij Vitesse. Wie in je fjouwer voor Vitesse. En dan denk je toch, ja, nou komen we heel dichtbij. Dat weet je, had je dan zelf de wedstrijd nog voetbal in matten. En had je weten, we komen heel dichtbij. Ja, dan kan het ook nog wel eens een beetje stress en zwaar opleveren. Maar het hik te krijgen, en dat wie echt zo. FC Utrecht speelde op Brugge, ik echt heel erg leuk voetbal. Want die speelden bij elke onval een oor opstelling. Die speelden 4-4-2 en aan alle kanten uit. En daar kan we het heel dreig maar. Dus in een
Skoft had het omzetten en toen moesten we het iets met erin. Ja, maar dat ding net dat te krijgen. Ja, mooi daar mooi. Ik vond dat Utrecht echt heel leuk voetbal spelen. Het was Willem zei, protte positiewisselingen. Cambuur kreeg er geen druk op, kreeg er geen vat op. Ze hier een beetje pech, maar Scott op Peel van Soeren. Dat was een geweldige knal. Kakoe, toch? Sket op. Sorry. Appie dit, ja, sorry. Ja. Nou ja, dat. Maar ik vond Utrecht echt heel goed voetbal. Ja, Utrecht en dus, en dan moet je even wat bedenken. Dan moet je er even wat ontwaan. Ja, Nou, wanneer is Diemers eigenlijk weer waarom? Dat wist al. Nee. Nou ja, dan is toch heel close met Diemers? Zo mooi in de zaalbak zitten. Ik ken net in zijn hamstring zijn. Ik weet dat er misschien vochten zitten nog in de hamstring. Geen verrekking of geen squor. En dat vocht, dat mat er eerst uit. Maar ja, hij hier al in de Holland eventueel Argentiniërs die wat te spelen. En horen ze Arne snijden. Nou ja, dat waard hem net. Dus ze zult nou parkeerbesjen. Maar reken je maar dat hij waarom is voordat Cambuur de promotiewedstrijd speelt. Ja, goed. Promotie. Ik weet trouwens, de spelers zelf, het mooie eigenlijk net, hè, je moet het net jinxen. Maar de spelers van Cambuur zelf hebben het nou echt oer promotie. Laten we maar even hier. Nee, Nicky Soeren. Oh, die is nog vrij rustig. Nog 3 keer winnen, hè, dan ben je er. Ja, dat zou mooi zijn. We gaan ervoor en hopelijk kan het zo snel mogelijk. Zo mogelijk. Het is niet een hele opzienbarende uitspraak, maar wel Zo snel mogelijk. Slaat achterover. Maar dan is deze uitspraak uitknipt, Willem. Waarom? Nou, dan gingen we promotiekoorts. En toen vroeg ik, hoe is het met je promotiekoorts? En toen zei hij, ja, die is nog vrij rustig. Dus Oh ja. Maar tot stop, misschien is dat wel leuk om deze uitzending nog even rond te komen te lippen. Die doen net messenwolf. Nee, dat is absoluut wel een hichtepunt. Je had nou Johan Hansma natuurlijk als technische zaken. En daar was zelf ook heel lang technische zaken in die portefeuille hongen. Hoe goed is nou die Ismaël Baouf? Wat vies nou? Dat was kenner van de KKD. Ja, nee, dat niet. Maar nee, ik denk zeker dat het een hele interessante speler is die ongetwijfeld bij heel veel clubs ook op de radar staat. Ja, ik bij Heerenveen? Maar ik denk niet dat wij hem kunnen betalen. Nee? Nee. Nou, dat denk ik echt net, want er gaan nou verhaal. Oh jee. Ja, nee. Weer een primeur? Ja, Geen primeur. Mag dit wel vertellen, Geert? Gewoon alles op. Gewoon goed opletten, jongens. De bondscoach van Marokko ligt eruit. Ja. Wie is zijn opvolger? Ja, de bondscoach van de beloften. Dat is een wereldkampioen. Dat is wereldkampioen. Maar Baouf. En Baouf wie altijd basisspeler onder die Ik weet dat bondscoach. Baouf nou echt oproepen is in de voorselectie van Juist, Marokko. hij zit in de voorselectie. Baouf gaat naar het WK. Mohamed Ouahabi zorgt ervoor dat Cambuur miljoenen verdienen. En dan, precies, want dan begint ding-dong de teller te lopen. Ja, maar nou heeft verstand van financiële zaken. Hoeveel is die Baouf dan waard? Nou ja, dat is natuurlijk afhankelijk van Kijk, ervoor geeft ook dat. wel. Maar goed, welke clubs daarvoor komen natuurlijk. Kijk, je hebt met de jongen zelf te maken. Maar dat Cambuur hier heel veel geld aan gaat verdienen, dat lijkt me duidelijk. Zou het logisch wezen dat Baouf een tussenstap maakt in de eredivisie? Of zou het voor Cambuur gunstig wezen dat hij nou gelijk gaat naar een boetelonske competitie? Financieel gezien denk ik het laatste. Maar sportief gezien, Ferry. Nee, dat is financieel gezien het laatste. Ja. Sportief gezien is het beste dat hij verstandig is en een jaar in de Eredivisie gaat spelen. Ja, maar en zou dat echt bij Cambuur kennen? In die optiek. Dat Is denk dat, ik zou wel. dat een Jawel, verstandige jawel. beslissing van Nou hem ja, zijn? dat zou zeker kunnen. Want dan kan je jezelf op het hoogste podium in Nederland laten zien. En als je dan ook overeind blijft, dan zal zijn waarde alleen maar toenemen. Ja. Alleen vanuit Cambuur geredeneerd denk ik dat zij hopen dat er heel snel Ja, dat een denk grote ik ook. buitenlandse Dat denk club ik komt. ook, ja. Ja, verplits je even in de rol van Lars Lamboy. Dan hoop je natuurlijk dat er een club uit komt uit de Premier League. Ja, en dan kan met die centjes die daar binnenkomen, kan Lars weer shoppen. Zo is het. waar zie je hem cash cow in die 9? Waar? Wie? Linde? Ja, Trensko? ja, maar niet. Wij hebben het altijd over Amin Saroui. Die hebben wij niet op dit moment. Nee. Dus maar Linde en Trenskov, dat zijn wel waar wij ook denken wel een paar miljoen voor te kunnen gaan krijgen. Willemsen misschien ook? Ja, maar dat, als we het hebben over verstandig. Maas is sowieso een verstandige jongen. Maar ik denk dat het goed zou zijn als hij inderdaad nog een jaar bij Sportclub Heerenveen blijft. En ook nog meer de leider gaat worden als voetballer. Maar hij heeft wel een mooi postuur, een goed linkerbeen. Staat steeds positioneler beter. Maar dat moet hij straks 34 wedstrijden kunnen laten zien. En dan denk ik dat hij echt een hele mooie stap gaat maken. Want dan is hij 23, mooi linkerbeen. Nou, dan ligt de wereld aan zijn voeten. Ja. Dus ik zou niet te vroeg gaan. Nee. Nou ja, Baouf is in elk geval uit op het spelen van de tweede periode. Henk de Jong is uit op het trainer van de tweede periode. Kreeg ik een broerse skilt. En dat kreeg hij van Sander van der Heijden. Even jaren. Ja, dat had ik zijn. Dat is ook graag één persoon die hem uitreikt. Dat is Sander van der Heijden. Hij is meer speler.
En dat wie ik. En daarvoor weer de speler van de tegenpartij. Toen had ik de klik met hem kregen. Hij weer bij ONS, ik bij Harkemasse Boys. En toen had ik de klik met hem kregen. En mijn mem, zijn mem, die stond altijd bij ONS in de kantine. Of in het sponsorhome. En dat had zich trots zet tot iets unieks. En Sander is nou heel gelukkig in zijn zakelijke en in zijn privésituatie. Maar het is wel een van de beste trainers die Cambuur ooit gehad had. Hè? Ja, beter is aan de slot. Ik probeer ik een beetje dat er nog Sander oerhelje voer om toch nog assistent te worden. Want hij zei het, hij is nou gelukkig in het zakelijke. Dus hij wie zelf al voor hem invullen van hij komt toch net echt meer als assistent voor hem. Dus ik probeer nog een beetje van, nou misschien ziet er nog een beetje, waar weet. Ja, waar weet. Zo Henk nog eens een keer een stapmatje kennen. Nee, ik denk het niet. Nee? Misschien net Boedelaan. Henk dat bedoel Henk is 60. Over de 60. Toch? Doe, hè? Ja, ik ben En dat eindigt al, het leven net, ik toch? ben Dan dat kun je al nog wel aan- komen op. Het leven eindigt niet, al mag ik hopen dat dat nog heel lang uitgesteld wordt. En je hebt ook nog al je drive om dingen te doen. Maar er komt ook iets in van clubgevoel bij Henk. En dat is heel sterk aanwezig. En ik heb meer het idee dat hij teruggroeien kan naar een functie boven de trainers. Wat hij nou eigenlijk ook al een beetje aan het doen is. Ja, je komt vaker bij de training als ik in het Wurg. Maar ik heb het idee dat hij wel wat aan het verloren is. En dat hij daar heel lang bij is. Dus ik denk dat Henk mooi zitten bleef. Maar het is het meest gewenste boegbeeld voor Cambuur. Nooit oorstaan. Maar dat kan ook zijn reden zijn dat hij niet meer een stap maakt als trainer. Want Dat Henk bedoel de ik. Jong is Cambuur en Cambuur is Henk de Jong. Dat zit er. Dat is En dat zien andere clubs ook. Dus. Maar aan de andere kant kist ik zeggen, er mat ooit een moment komen dat Henk de Jong vervangen wordt met als trainer. Ja, jongen, maar dan moet je niet op preluderen, jong. En dan is er dus Ian die het Henk de Jong opvolging mat. Nou, succes, want Dat is al gebeurd. Ja. dat is gebeurd. Dat Met is net George goed Otto, doen. die daar een succes. Kansloze missie, dat is een kansloze missie. Ja, dus eigenlijk moet Henk echt in ieder geval van het trainerspodium verdwijnen om een opvolger dat ik mogelijk te maken. Henk altijd al heel goed gaat met zijn vrouw die het ziek is. Ja, misschien zoenen ze nog een keer een boeteloos avontuur maken. Maar het is altijd dat heeft best hij om wel een zijn. boegbeeld op te volgen. Want daar heeft hij misschien ook nog wel een beetje mee te krijgen. Maar toch nog altijd, ja, wie vier vader. Ja, Kees ja. Rosemond. Nee, ja, Kees Rosemond. Boegbeeld van de club, van het Fries stamboek. Meneer Veenstra. Nee, ja, Robert Veenstra. Nee, ik bedoel eigenlijk natuurlijk Riemen van der Velde. Ja. Maar dat is voor mij dat is wel een tijd terug. Inderdaad, maar goed. Maar was er nog altijd wel eens een beetje maar vergeleken of net? Nee, niet vergeleken. Maar natuurlijk praat men daar nog over. Maar dat is ook logisch. Ik bedoel, wat er in die periode allemaal ontstaan is, wat er gebeurd is, ontwikkeld is. Ja, maar daar zijn wij ook niet op uit om dat te evenaren of wat dan ook. Dat is wat geweest is. En ik zeg altijd, wij zitten in een prachtig stadion. Onder andere door Riemen en Foppen. Onder andere daardoor. En dat moeten we gewoon niet vergeten. En daar kunnen we ook niks aan. Maar dan moeten we ook niet eens aan wat willen veranderen. Oh, telefoon. Telefoon, ja. Het gaat razendsnel, jongens. Nou, hallo, met wie hebben wij het genoegen? Met Pelle. Pelle van Amersfoort. Zo. Qatar is calling. Pelle van Amersfoort, oud-voetballer van SC Heerenveen. Je voetbalt tegenwoordig in Qatar bij Al Shahania. Hoe gaat het met je, Pelle? Nee, het gaat goed. Spannende situatie wel hier, moet ik zeggen. Net eigenlijk weer trillen van de ramen vanwege de bombardementen. Dus dat is niet prettig. Maar over het algemeen goed. Vanmorgen stond ik wel op het vliegveld voor mijn vrouw en kind om terug naar Nederland te gaan. Ik zelf dan niet. Maar nee, die was overboekt. Dus hopelijk morgen. Ja, maar waarom gaan zij terug? Terug naar Nederland. Nou, gewoon omdat ik zelf vind dat er nog in veiligheid moet zijn. En kijk, er is niks bij ons in de buurt gebeurd, maar het hoeft maar 1 keer mis te gaan. En dan heb ik gewoon liever het gevoel dat zij in Nederland zijn. We kunnen beter vragen, waarom blijf jij daar wel? Ja, het is ook wel een beetje verplichtingen. Hier gaat het voetbal wel gewoon door. We trainen wel. Zelf ben ik nog niet met de groepstrainingen hervat, omdat mijn vrouw en kind die zijn. En het is ook wel een beetje nog vrijwillig. Maar toevallig zag ik afgelopen dagen dat ze het schema hebben hervat. Dus, maar ja, als het zo blijft zoals het nu is, dan zie ik het niet snel hervat worden. Want alle openbare instanties die zijn nog niet eens open, zoals het vliegveld bijvoorbeeld. Dus ja, als dat niet open kan, dan lijkt het me stug dat we kunnen voetballen. Want jullie wonen vlakbij een Amerikaanse basis. En die is ook door Iran gebombardeerd. Is dat eigenlijk niet heel erg eng? Nou ja, alles is dichtbij in Qatar. Dus dat maakt op zich niet heel veel uit, want het is net zo groot als Noord-Holland en Utrecht bij elkaar, heel Qatar. Maar alles is in Doha. Ja. Qatar is Doha, voor de rest is er niks. Maar inderdaad, de Amerikaanse basis ligt van waar ik woon 32 kilometer, denk ik, van ons vandaan.
Dus ja, in het begin, toen het begon, ja, dan zagen we de drones wel over ons appartement vliegen en die dan uit de lucht werden gehaald. En ik moet zeggen, dat is een heel apart geluid. Dus De drones over je balkon. Ja, gewoon de raketten die werden wel hoog in de lucht, maar ja, die werden wel uit de lucht gehaald. Maar ja, die zag je wel onschadelijk gemaakt worden. Ja, nou, ik dat vind is mij wel niet apart om te zien. als heel erg prettig. Nee, bepaald niet. Nou ja, je gaat van inderdaad een heel veilig land, wat het normaal gesproken is, naar wel een hele vervelende situatie. Maar ja, dat is natuurlijk wel wat niemand zag aankomen, of wel. Maar ja, het is natuurlijk wel de afgelopen tijd, het is een beetje onmacht, denk ik ook. Ja. Het is natuurlijk dat Qatar zelf eigenlijk er helemaal niks mee te maken heeft, soort van. Maar hier zijn Amerikaanse basis en dat zijn doelwitten. Ja, maar Dus stel in je zei principe- van je kunt niet weg, want je hebt verplichtingen. Maar Dus zeg maar ergens dat komt daar er toch niet- een einde aan, laten we zeggen, sportieve verplichtingen als het gaat om je eigen leven, of niet? Nee, klopt, maar ik moet zeggen, ik leef niet in het puin. Hè. Ik leef niet in de wrakstukken dat de gebouwen om mij heen helemaal plat liggen. Dus in dat opzicht is het gewoon geen prettige situatie. Maar ik moet ook zeggen, ik voel me ook weer niet aan mijn gewoon vrouw en kind wil ik graag gewoon in Nederland hebben. Maar zelf, denk ik van geen andere voetballers zie ik nog naar huis gaan. Moet ik zeggen, ja, je ziet alles hier wel gebeuren om je heen. Net ook weer eigenlijk, ik denk nog geen uurtje geleden lagen we even te rusten in het hotel. Ook omdat we vanochtend vroeger uit waren. En dan schrik je van je alarm, van je telefoon. Ja, die hebben we nog een aantal keren gehad. En daarna voel je het gewoon schudden. Dus dat is wel apart. Ja, oké. Nou, jeetje, pittig. En heb je hebt het wel een beetje naar je zin, want los van de oorlog, jullie staan ook nog eens een keer onderaan, hè? Begreep ik. Ja, die Shania die is natuurlijk gepromoveerd voordat ik kwam. Dus het is een ploeg die altijd strijdt voor lijfsbehoud. En het eerste jaar dat ik er was, gaat het tussen haakjes altijd makkelijker. Want dan is alles nieuw. Ja. Zoals het eigenlijk ook wel altijd in Nederland gaat. En dat tweede jaar is dat het een stuk moeilijker om te handhaven. En dat hebben wij nu ook. Maar ja, we hebben vorige wedstrijd dan gewonnen. Maar uiteindelijk is dat de situatie waar we in zitten. En dat is ook een beetje wat de club is. Het gewoon vechten om erin te blijven. Dan hebben wij het heel goed gedaan. Goed zo. Nou, ik wil je heel veel sterkte wensen, Nou, zeg. Pelle. En heel veel succes. Voorzichtig. Yes, dankjewel. Oké, dankjewel. Pelle Dankjewel. van Amersfoort. Dankjewel. Wat neemt die bij instaan omstandigheden? Ik denk dat ik de eerste weer zit. Ja, dat is waar, dat denk ik. Want ik steek het hier rij. afhaalt, moet ik zeggen. En jij, Ferry? Ja, veiligheid lijkt me wel nummer 1, ja. Ja, toch? Zoen je toch eens, ik bedoel, die contracten binnen heel mooi, maar dan is zo'n contract toch niks meer wurg. Dan was toch als voortkomst. Oeh, Ja, man. dat hier ik wel gewoon in elk geval. Maar goed, Ja, jongens, goed. er zijn Nou heel ja. soort vragen binnen van Joggers. Kijk. Want doet wij bekendmaken dat Sto te gastwezen zoeders, Ferry. Nou, dan berg je maar. Dit is een vraag van Timo. Ja, ben er al peteren maar een nieuwe haatsponsor. En, tussen haakjes, de haatsponsor van Grace hoort ermee op. OG Orange Gas. Ja, dat is niet de hoofdsponsor. Nee, Vorig jaar wie dat dat haatsponsor. was die vorig jaar, ja. En die zijn ook al bij ons actief. Dus het is niet zo dat Maar zo'n die misschien op het shirt kom ik in. Zit er een upgrade in, Ferry? nee, dat verwacht ik niet. Maar uiteraard wordt daar goed contact mee onderhouden. Maar dat verwacht ik niet. Zij zijn bij Groningen toen weggegaan als hoofdsponsor, ook om een bepaalde reden. Dus verwacht ik niet dat nu bij ons wel zo zou zijn. Maar wij zijn in ieder geval wel blij dat ze bij ons betrokken zijn. Ja, maar nog even concreet het antwoord op de vraag van Timo. Ben er al verskate peteren geweest bij zeker wel. haatsponsors? Ja, Kandidaat haatsponsors? Daar zijn absoluut gesprekken gaande. En dat zal uiteraard de komende periode vervolgd moeten worden. Want ja, wij willen uiteraard wel met ingang van het nieuwe seizoen een nieuwe hoofdsponsor Ja, hebben. want wat betaalde deze hoofdsponsor tot nu toe voor per jaar? Nou ja, nee, bedragen, daar gaan wij natuurlijk niet... wij zullen het dan niet zeggen. Maar uiteraard zoeken wij naar een partner. Hè, zoals dat mooi heet. En natuurlijk willen we heel graag dat de factuur ook betaald wordt. Dat is ook duidelijk. Maar we zoeken echt naar een groot partnership om gezamenlijk elkaars doelstellingen te gaan verwezenlijken. Maar liefst richting meer... Nee, tuurlijk. Dat bedoel ik. Tuurlijk, nee, maar tuurlijk zijn we daarna op wil zoek. je meer hebben of zeggen Maar dat moet kunnen en dat moet passen bij Precies, elkaar. dat is de vraag. En dat is natuurlijk waar je nu aan het aftasten bent met elkaar. Om te kijken, oké, welke partij zou daar onderdeel van kunnen zijn. En wil daar ook invulling aan geven. Wat dus verplichtingen van ons richting die partijen zou brengen. Ja. Dus we moeten kijken hoe dat zich verder gaat ontwikkelen. Maar dat wij uiteraard
ambitieus zijn, ook daarin, dat is duidelijk. Want ik vreeg me wel zo, stel nou, er komt een bedrijf en die steekt 1 miljoen in Sportclub Heerenveen. Dat is niet alleen sympathie, daar zit ook een zakelijk aspect aan. Ja. Wat worden die bedrijven daar nou beter van als je van een paar seizoenkaarten en een plak in de skybox? Het is dan vooral natuurlijk een stuk naamsbekendheid waar men naar zoekt. Ja, ja. Dus dat men weet wie dat bedrijf is. Maar ja, tegenwoordig mooi activeren, elkaar activeren. Dus zorgen dat het bedrijf ook bij andere bedrijven nadrukkelijk via Sportclub, in dit geval dan Sportclub Heerenveen, onder de aandacht komt. Dat daar ook weer onderling business gedaan kan gaan worden. En dat is natuurlijk ook een onderliggende waarin wij als sportclub dat moeten gaan faciliteren. En dat is ook wat we graag willen. En zorgen dat wij groeien, maar dat de potentiële hoofdsponsor ook gaat groeien. En als je dat kan doen, dan kan je inderdaad van een langdurig partnership gaan praten. Ja, precies. Zal ik er nog een vraag in gooien, jongens? Een vraag van Matthijs. Ferry, hoe kun je het salarishoes groeien litten zonder help van een grote yieldshitter, zoals Biggelix bij NEC? Ja, dat We is... hebben geen boek geworden. Nee. Ik denk niet dat we daar ook naar op zoek zijn op dit moment. Maar het is eigenlijk tweeledig. Ja, het klinkt te simpel, maar er moet natuurlijk meer geld binnenkomen. Dus de Het omzet... klinkt als die Vagonger Kees Rozenmond. Nee. Maar de omzet... en de kosten omlaag. Maar de omzet, en daar zitten natuurlijk een aantal dingen. Hè. Eigenlijk, we hebben het net over de hoofdsponsor. Maar aan de bovenkant van onze sponsorpyramide, daar mooi wordt weer partnerships gaan sluiten. Maar daar ook heel veel voor teruggeven. Dus wij zullen ook heel veel daarvoor moeten doen. Nou, het stadion, dat zit redelijk vol. Maar er kunnen er nog steeds 2500 per wedstrijd bij. Dus daar zullen we naar moeten zoeken. Hoe zit je hem qua sponsorcapaciteit? Daar is zeker, als je naar de stoelen kijkt, daar is nog wel genoeg ruimte. Maar daar hebben we een gemiddelde bezettingsgraad van ongeveer 80% op dit moment. Dus dat is best goed. Het zal ietsje lager zijn. Ja. En particulier zitten we dik over de 90% bezettingsgraad. Kijk, wij zijn gewoon het 5e stadion van Nederland in capaciteit. En daarin hebben we enorme stappen gezet de laatste jaren. En de sfeer neemt ook ieder jaar weer toe. En men vindt het ook leuk. De sfeer is goed. Maar we willen weer terug naar het verleden. Dan moet je gewoon structureel uitverkocht zijn. En daar werken we aan. En alleen dat zijn ook inkomsten. En als je naar de kostenkant kijkt, tuurlijk, we zijn zuinig. Maar in ieder geval naar de uitgaven die we doen. Maar het dossier waar ik het net over had, het stadiondossier, dat is natuurlijk, als je daar kan je een grote slag slaan. Ja. En we zijn nu bezig om te kijken dat wij gewoon gestaag ieder jaar het spelersbudget, want daar draait het uiteindelijk om. Het spelersbudget willen we gewoon laten stijgen. En daar zullen we in onze begrotingscyclus rekening mee houden. Dat gaan we eerst invullen. En daarnaast gaan we alles eromheen doen. En dan komt er waarschijnlijk iets roods onderaan de streep. Dat zal het waarschijnlijk zijn. Waarschijnlijk wel, ja. 100 miljoen, toch? In 2028. Als operationeel te kwaad WM akkoord bij Guinness. Dat is waar wij denken dat we dat ieder jaar op kunnen hoesten middels verkopen. Ja, dan moet je verkopen. Ja, maar dat moeten we altijd. En dat is eigenlijk wat heel Nederland is. Alleen met dit bedrag zou je ook een jaar kunnen kiezen om het niet te doen. Zonder dat Galiki de probleem We hebben komt. geen winstoogmerk. We willen sportief presteren. Dat staat nummer 1. En hoe beter wij gaan presteren, hoe hoger de inkomsten ook via andere kanalen kunnen zijn. Dit kunnen we natuurlijk niet 4 keer achter elkaar doen. Dat zal ook iedereen snappen. Maar misschien is het wel een keer een keuze, zoals we eigenlijk nu gedaan hebben, om niet te verkopen, ook niet in de winter, om onze sportieve doelstellingen na te jagen. Nou, dan accepteren wij als daar eventueel een verlies uitkomt. Maar dat kan je natuurlijk niet jaar in jaar uit doen. Maar soms is er ook een financiële een meevaller. Hè? Bijvoorbeeld een Milan van Ewijk. Want je bloot natuurlijk echt wel een beetje afhankelijk van transfers. Ja. Die Milan van Ewijk, die voetballen op het tweede niveau in Engeland. Coventry City. Zijn transferwaarde wordt schatten op 18 miljoen euro. Allemachtig. Ik zou gelijk betalen. Maar ze zijn echt redelijk heeg. Als ze nou promoveren, wat levert dat Heerenveen op? Binnen de afspraken hoe maken? Daar zijn zeker afspraken over. En die weet jij? Die weet ik inderdaad. Nou, vertel het. Nee, ook die valt onder de... Nee, als Coventry promoveert, dan uiteraard staat daar een bonus tegenover voor ons. Van 1 miljoen? Dat is een substantieel bedrag. Ja, ik vind 1 miljoen ook substantieel bedrag. En dan zou het heel mooi zijn als Milan daarna een hele mooie stap kan maken. En dan krijg je nog eens een keer 10% van die 18 miljoen. Dan gaat de aankoopwaarde er natuurlijk vanaf. Oh ja. Maar dat maakt niet uit. Houden we nog steeds, zijn wij nog steeds gelukkig? Dan zijn we nog steeds gelukkig. Dan ben je het wat te zien. Dus maar even voor de duidelijkheid, het is een percentage van het verschil, hè? Ja. Hoe groot is de zegen van het omstellen van Robin Veldman? Want die had natuurlijk wel de teneur bij de club
nou ja, net eigenhandig. Maar die had wel de oren ervoor zwagen dat het stadion onder oren weer vol komt. Dat je hem nou echt serieus... Eerlijk is eerlijk, het Robin van Persie ik verzwargen. Die, maar die is daarvoor net was het bij ook al. begonnen. Nee, maar daarvoor was het ook al. Hè. Er werd heel lang gezegd dat er maar 15.000 zaten. Dat toen ik in 2021 mocht komen, toen was het al beter. Maar het is in die periode ook al veel beter geworden. Hè. En met de aanstelling van Persie is dat weer ietsje beter geworden. Maar dat was ook niet een verschil van 3000 man. Helemaal niet. Dus er zat gewoon een gestage stijging zat er al in. Alleen met Robin Veldman, die kent de club en die spreekt ook de taal van de mensen in ieder geval. Dus dat spreekt ook meer aan. Het is meer down to earth in wat dat betreft ten opzichte van de vorige Robin daarbij. En daarnaast sportief gezien is er ook een bepaalde stabiliteit. En zeker nu na de winter. Hè, we begonnen natuurlijk best wat pittig. Maar nu zit er wel ontwikkeling ook in het behalen van resultaat. En daar kijkt men naar. Alleen het moet, we worden iedere week onder het vergrootglas gelegd. En dat is een examen wat we afleggen. En dan, Ferry, als een speler goed is, dan komt er belangstelling. Als een trainer goed is, komt er dan ook belangstelling. Met andere woorden, is er belangstelling van andere clubs van Robin Veldman? Ik denk bijvoorbeeld aan Twente. Utrecht misschien? Of ik denk aan Utrecht. Nee, op dit moment in ieder geval niet wat er bij mij bekend is. Dat daar clubs zich melden. En natuurlijk werkt het zo. Maar dat zou ook mooi zijn als dat uiteindelijk gebeurt. Ik denk niet dat het nu... Ja, maar net aan Utrecht of Twente toch? Dat Nee, clubs, nee, maar je moet naar hetzelfde Nee, leggen. maar dat is sowieso een vraag die dan aan Robin gesteld moet worden. Maar kijk, als dat gebeurt, dat betekent dat wij het ook goed doen als club zijnde. Dus dan is dat uiteindelijk weer een compliment. Ja. Alleen Robin heeft het enorm naar zijn zin. Ziet absoluut ook nog de mogelijkheden bij de club. En tot hoever dat reikt, dat zal de komende periode moeten gaan blijken. Ja. Maar als hij daarna een mooie stap kan maken, dan vind ik dat wat voor een speler geldt ook voor een trainer. En het zou alleen maar mooi zijn. Moeten we ook trots op zijn. En daarom vreeg Geert, een oren Geert, die vraag: wanneer wordt het contract van Robin Veldman verlengd? En als je hem dan toch, dan gelijk het rest maar 4-4. Nee, Robin heeft zo ook nog 2 jaar. Hij heeft nog 1 jaar met een optiejaar. Dus hij ligt voorlopig nog 2 jaar bij Oké, ons. dan een vraag van Roeland van Meerveld. Roeland van Meerveld, ik ken hem net, maar het zal een Feyenoord supporter wezen. Want hij zou als Dennis de Kloeze het bonnetje nog had, zou Robin van Persie dan nog ruild willen kennen. Roeland van Meerveld. Ja. Roeland, het wel humor. Ja. Ik denk dat met onze huidige Robin we heel blij zijn. Goed zo, tactisch sterk, Ferry, heel goed. Was dit het antwoord? Nee. Neem er genoegen mee naar vooruit. Een vraag van Tom. De play-offs voor Europees voetbal, die worden mogelijk afgeschaft. Hoe reëel is die kans en waar zou Heerenveen dan nog een voetbalje in een gemiddeld seizoen? Ja, dat vind ik een dubbele. Want vanuit het Nederlands perspectief gesproken is het logisch dat je beste teams, die over een heel seizoen de beste zijn, dat je die ook Europa instuurt. Hè? Zodat je voor het Nederlands voetbal weer de meeste punten kan scoren. En uiteindelijk worden alle clubs daar uiteindelijk natuurlijk ook beter van. In andere landen waar wij ons mee willen vergelijken, hebben ze ook geen play-offs. Dus ja, waarom zouden we dan in Nederland nergens meer voor voetballen, terwijl in andere landen gebeurt dat ook? Alleen vanuit Sportclub Heerenveen geredeneerd. Ja, iedereen is bezig met het bereiken van die play-offs. Ja. En dat geldt niet alleen voor Sportclub Heerenveen, dat geldt voor nog 6 andere clubs. Ja. Dus je haalt een spanningselement, je weg. Het is natuurlijk een geweldige apotheose, om het ouderwetse woord maar te gebruiken. Van, je voetbal je ont het laatste van een competitie. Maar wat ik ook positief vond, er ergens op gespeeld. Het was natuurlijk eerst een uit- en een thuiswedstrijd en dan een finale uit- en thuis. En dat hebben ze nu teruggebracht. En als ik eerlijk ben, vind ik dat wel fijn. He, dat je 1 wedstrijd hebt, want dan speel je ook nog. Hoe hoger je komt, dan heb je het thuisvoordeel. Dus ik vind dat best wel een goede stap geweest om dat in 1 week helemaal te beslissen uiteindelijk. Dus dat je 1 wedstrijd in de halve finale speelt, 1 wedstrijd in de finale. Ja. Dat vind ik best wel iets positiefs voor mezelf als je kijkt daarna. Het levert volle stadions op, het levert enorme... Ja, het is een geweldig competitie-element, maar het is natuurlijk wel een heel nieuw voor iets. Want je voetbal je een heel jaar lang en dan uiteindelijk zit je na de competitie weer nog een competitie en dan je wat Europa ingeet. Dat is natuurlijk toch ik ben nu. Nee, dat ben ik wel. Het is maar 1 week nu, dat bedoel ik. Hè. Het is, je eindigt, 17 mei zeg ik even uit mijn hoofd. En 24 mei weet je waar je staat, ja of nee. Of 3 dagen later. Een reflex we dit hier weer heel min presteren in Europa. Ja. De coëfficiënten, we rijden je weer een plakkwiet uit 12 seizoen. Is het dan net weer een typisch Nederlandse reflex om maar weer iets te verrooien? Maar dit is niet wat nu voor het eerst op tafel komt natuurlijk. Nee. Het is precies wat je zegt. We hebben met golfbewegingen in heel Nederland te maken. Ja. En
In 2016, toen zat ik bij Excelsior, toen kwam dit ook al ter sprake. Maar toen bleek dat al die andere landen een veel betere televisiedeal hebben. Kijk, uiteindelijk bepaalt geld natuurlijk heel veel. Ja, dat is lastig. En 6e staan, dat gebeurt niet vaak. Kijk, wij moeten niet terug naar plek 12 waar we ooit een keer gestaan hebben, geloof ik. Maar als je 6, 7, 8... dat is reëel voor het Nederlands voetbal. Ja. En natuurlijk zoveel als mogelijk 6. Maar ja, in Portugal hebben ze hele andere deals. Want de top 5 kijken we al niet meer naar. Dus je kijkt naar 6, zoals op dit moment Portugal. Nu ze ons Clubs ingehaald verkeerd hebben. diezelfde mediarechten, toch? Die verkopen dat allemaal zelf. Dus, en die hebben andere regels met non-EU-spelers. Dus die kunnen 54 Brazilianen binnenhalen. Ja, daar kunnen wij niet tegenop. Maar daar heb je wel mee te maken. Ja. Zeker. Jongens, ik ga kaarten voor de kraker Jereveen in Telstar. Die lees je hier net op tafel, want dat wil je de digitaal. Ja, duurzaamheid boven alles, jongens. Ja, maar Doe heeft een vraag, volgens mij. Was het om eventjes Geert zei, en dan kun Geert hem weer transformeren naar de jogger. Dat is wat omslag. Bij Telstar, Geert, bij Telstar speelt een speler die het in de jeugd bij Jereveen spelen had. Ik zeg Ferry al jakkelijk. Ferry is van de quizje. Dat is natuurlijk Offerhaus. Dat is Overhaus. Maar wat is die voornaam? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. Deze zeg je hem even net omkomen. Wil jou wat antwoord op voor het is Offerhaus die dan dat verleden had. Maar hoe heet hij maar van voornamen? Let het eens even, wij hebben geen idee. Let het eens even weten. Stuur even een mailtje naar sport@omroepfriesland.nl. Namen erbij, adres erbij, geen telefoonnummer, want hij belt nog steeds net waarom. Maar waar weet, zit ook dan bij de Kraker Sportclub Jereveen in Telstar. Mooi Offerhaus. Vragen we het net regen worden, hè? Want, Nee, het is wel pittig. Hè? Ik heb nog één vraag voor jou, Ferry. Een joggersvraag. Wat vies je van uw rubriek De Vraag van Gerald? Ja, ik denk wel dat hij aan vernieuwing toe is. Ja, ik denk wel dat jullie iets wat anders moeten gaan verzinnen. Heb jij een idee? Dat best van de quizjes. Ja, ik van de quizjes, maar ik geloof ook in sprookjes. Hè? Daar geloof ik ook in. Dus misschien kan je daar iets mee. Dat je het zo doet. Fairy tale, bijvoorbeeld? Nou, je erover begint. Dat lijkt me nou eens hartstikke leuk. Maar hoe zie jij dat voor je? Slecht geacteerd. Hoe spontaan dit tot stand komt, dat is Maar misschien is het leuk als je mij dan daarvoor zou willen dat ik gewoon een verhaaltje vertel over mensen met een verleden bij onze prachtige club. Ja. En dat jullie dan gaan raden bijvoorbeeld wie dat dan is. Kan je al een kleine anekdote vertellen? Hebben we iets? Ja, maar dat is lastig. Kijk, we moeten de kijken en luisteren natuurlijk heel veel mensen. Dus het moet allemaal een beetje netjes blijven natuurlijk. Maar dat hoeft niet per se. Kijk, ik zeg altijd maar zo in sprookjes. Er was natuurlijk eens een speler, die is van Sportclub Heerenveen naar de club waar ik toen speelde. Maar dat ging niet vanzelf en die had wat moeite. Maar wat was de aanleiding dat hij wat moeite had bij Feyenoord? Waardoor hij niet geaccepteerd werd door een groot deel van de fans. Wat Hebben we het bijvoorbeeld over Anthony Leurling? Dat zou zo Moeten wij nou het antwoord geven? Ja, en dan dat was volgens mij Kuipvrees, Anthony Leurling. Ja, maar wat was dan de aanleiding waardoor die niet geaccepteerd werd? Had dat met zijn moeder te maken? Of net? Dat is een antwoord. Nee, maar dat weten jullie niet. Dat is de oorsprong. Dat weten jullie niet. Waarom? Anthony, die had het moeilijk bij Feyenoord. Ja. Maar dat kwam natuurlijk. Er was een aanleiding. Hij werd gehaald van Heerenveen door Feyenoord. Oh, de rode kaart toen hier in de mist. Dat valt me tegen dat jullie dat niet gelijk wisten. Ja, het is wel de bedoeling, Ferry, we gaan jou niet voorschrijven wat je moet vragen. Maar we willen wel, à la Gerald van der Belt, een aanloop naar die vraag hebben waarvan wij denken, waar gaat dit in godsnaam heen? Dat vinden wij wel mooi. Dat gaat vast goed komen. Ja, toch? Ja. En ik ben nog wel heel benieuwd naar de mem van Leurling. Wat wil je dat nou? Nee, maar dat was mij dan Ferry's Fairy Tale. Dat gaat dan over de man van Leurling. Oh, die komt nog. Nee, die heb ik nu weggegeven. Nee, we gaan nu wat anders doen. Goed. Ik hier trouwens ook nog een vraag binnenkregen van Ferry. Ja. Ik zal de naam net nemen. Maar hier Art de G. Die vreet hem al als er wel een zwembroek van komende simmergast. Ja, er schijnen foto's van te zijn. Kijk, Art is niet zo thuis in de mode-industrie. Dus we waren toevallig samen op Malta. Uitgenodigd bij het Nederlands elftal. Het was prachtig weer. Alleen er waren er 2 bij die niet de zwembroek meegenomen hadden. Dat waren dus Art en ik. Dus en toen liet ik Art een zwembroek uitkiezen. Nou, dat doe ik nooit meer. Wat voor kleur hier? Ja, nou ja, was die geel, hè? jullie kennen dat ijsje met die raketjes? Ja. Die? Nou, denk daar maar over na. Zo ging dat. Maar dat was een prachtfoto. Ja, dat was een prachtfoto. Ja. Heerlijk, heerlijk. Jongens, uit de laatste 4 wedstrijden, Jereveen, 12 punten. Alleen nog van PSV. Ja, die ben kampioencijfers haast. Ja. Ik bedoel, je hebt voor de top 3. Het tweede plak zit er net maar in, hè? Jereveen had nou, wat denk je? Hoeveel punten had Jereveen na 26 wedstrijden meer
als voorrie. Zo is dat natuurlijk. Oeh, nou nee. Nee, die man, dan kom je goed weg. Nee, ik denk 5. Nou, iets meer denk ik dan nog zelfs. 8? Ik ben hier slecht in hoor, ik ga niet mee. Want ik vond het in die zin tafvallen. Want het sentiment is heel positief in die zin. Het is heel Heerenveen had 6 punten meer als vorig seizoen na 26 speelronden. Oké. Maar ja, steer nou inderdaad echt wel stevig in die subtop. Nou ja, en nou thuiswedstrijden, in Telstar, Heracles en Fortuna Sittard. Fortuna Sittard, jongen. Nou ja. En Ajax. En Ajax. Ja, dat bedoelen we. Ja, want die gaan we inhalen. Die gaan we inhalen. Ja, natuurlijk. Hey, maar Veldman zocht echt naar boven daar. Naar boven. Doek? Ja. Ja? Ja. Wat is er dan realistisch, denk je? Nee, ja, kijk, Want realistisch. vaak je het mis bij Heerenveen. Dan krijg je het op het moment dat je denkt van, nou, ze komen echt dichtbij. Ja, maar dat is ook wel een beetje wat we proberen. Hè? De cultuuromslag van het moeten. Hè? We willen omhoog. We hebben een beleidspandenkoers naar Europa. Ja, dat is niet vrijblijvend. Dus je moet wedstrijden winnen. Nou, tot nu toe slagen we erin om de wedstrijden te winnen die we moeten winnen. Waar men dat ook verwacht. Nou, we hebben nog een aantal prachtige affiches waarin het ook moet. Dus dat vrijblijvende is er af. Maar wat moet is, ja, ik hoop dat we nog... ik heb zelf gezegd dat we 50 punten halen trouwens. 50 punten? Ja. En dan eindig je op plak? Ja, dan denk ik dat Hoeveel punten in Ajax nou? 6, 7 hangt een beetje van AZ af natuurlijk hoe zij gaan doen. Wat doet AZ als zij de bekerfinale winnen? Een week voor de Dan bekerfinale. spelen wij tegen AZ. Ja. Maar goed, ze hebben genoeg goede spelers, dus dat moet blijken. Maar dat hangt als AZ de bekerfinale wint. Hoe gaan zij dan die 3 wedstrijden daarna acteren? Dat weet je ook niet natuurlijk. Nee. Maar we hebben het in eigen hand, heel veel in eigen hand. En dat is een mooie uitdaging. En kan iedereen zich onderscheiden. Ajax heeft 44 punten. Dus dat is hoe budgetten. Als Ajax niks meer wint, Ja, dat Was toch vrij reëel, vind wat ik vrij reëel vind, dan komt die Heerenveen in jongens, die bal bij Ajax. Ik wie bij het debuut van Oscar Garcia bij Jong Ajax. Ja. Nou, dat is een wonderdokter. ik. Heb Bovenaar. Ik heb televisie. Maar in dat geval... Ja, vreselijk. Doe heeft ik een wedstrijd van Jong Ik Ajax. ben bij Dordrecht Jong Ajax geweest. En wat voest van de Spaanse Ja, enclave? dat is op zich, als je daar een camera op zet, is daar wel zit vermakelijk. dan ook op de Zeer bank vermakelijk. zit Kiki Moussampa. Ja. Ja. Die is dan de vertaler, zeg maar. Ja. Dus dan springen er eerst 3 Spanjaarden op, die vinden ergens wat van. Dan moet Kiki dat gaan vertalen. Dan zie je hem eigenlijk kijken, ja, wat bedoel je eigenlijk? Dan moet hij dat tegen die spelers gaan vertellen. Ja, dat was wel vermaakt. Maar goed, ze wonnen wel. Dus Ja. waarschijnlijk heeft hij het goed Maar waar het gedaan. mij om gaat, Ferry, dat is... Jordi Cruijff is daar nou de technische baas bij Ajax. En als hij weer niet presteert, die vliegt eruit. Ja. En dat doet hij ook. Ja. Want na Willem Wijs vliegt ook Fredje Grim weer bij het eerste vandaan. Is dat de manier om topsport te bedrijven? Moet het... Ben je het met die aanpak eens? Nou Laat ik ja, even nee, zeggen niet. Kijk, Fred Grim is natuurlijk niet aangesteld door Jordi Cruijff. Dat was daarvoor natuurlijk al. Ja, Willem Wijs ook niet. Nee, maar goed, dan kon hij een kans maken. En om dat nou 2 keer te gaan doen. Alleen, ik ga er even vanuit dat de huidige trainer die aangesteld is, dat het ook een korte termijn oplossing is. Dus als je alleen maar korte termijn oplossingen gaat doen. Hij is wel van de Spanjolen, hè? Ja, maar dat neem ik maar aan dat voor dit seizoen de laatste oplossing is. Alleen je kan natuurlijk niet altijd korte termijn beslissingen gaan nemen. Dus ik denk dat we Jordi sowieso de kans moeten geven om richting het nieuwe seizoen daarin wat neer te gaan Maar zetten. het idee, wat hij dus vrij hard ventileert... Wie niet presteert, die vliegt eruit. Dat is wel keiharde business, toch? Dat is een keiharde business. En bij sommige buitenlandse clubs hebben ze soms wel 4 verschillende trainers voor een groep staan Dat gedurende plak het ik seizoen. niet direct 1-op-1 op Sportclub Heerenveen. Nee, maar dat is ook niet... Kijk, het is makkelijk zeggen, maar dan heb je aan de voorkant je huiswerk misschien niet goed gedaan. Dat bedoelde ik. Dit zijn niet de trainers die Jordi Cruijff aangesteld heeft. Nee, dat klopt. Dus, en het gaat toch ook niet goed? Dan hoeven we er ook niet omheen te draaien. Dus, Precies, wij waren het ook net goed. Dat is Robin van Persie bij Feyenoord. Hast u überhaupt nog wel een beetje contact met Van Persie? nee. Jullie waren toch vrienden? Nee, maar wij hebben gewoon prima gewerkt. Alleen hij is, toen hij wegging, toen hebben we hem bij de laatste thuiswedstrijd, toen hebben we elkaar nog even een handje gegeven. En ik heb hem daarna ook niet meer gezien. Het is een vluchtige wereld, hè, die voetbalwereld. Verbaast het jou dit? Ja, tuurlijk. Ik bedoel, als je naar Feyenoord kijkt, dan zie je ook wel dat die hebben net zoveel moeite als Ajax op dit moment. En ik vind dat Feyenoord heeft natuurlijk ook geen slechte spelers.
op dit moment. En ja, het is niet zo dat alles pech is of wat dan ook. Dus er zal iets zijn waardoor het loopt zoals het loopt op dit moment. Maar maar we moeten het ook niet over Feyenoord hebben. Heeft niets Het gaat nog 4 minuten nog Ajax en Feyenoord. Precies, Nee, let want- op. Ga deze vraag niet meer stellen. Ik ben benieuwd, want niet doen. die dossiers lijnen je altijd op tafel. En het dossier wat er nog altijd is de squat award, de trainingsaccommodatie. Zit er nou eindelijk eens een beetje scot in? Nou, in die zin schot dat nog steeds loopt, maar niet op de locatie die we eerst voor ogen hadden. Dus we kijken wat verder. En dat ligt nu op tafel. Daar zullen we ook binnenkort weer met de gemeente over praten. Maar ja, die hebben op dit moment natuurlijk verkiezingstijd. Dus dan hoef je daar niet aan te kloppen op dit moment. Welke locatie willen jullie nou? Ligt de locatie letterlijk wat verderop? Of, Nee, Dat ken ik al. ja, nee, wij willen uiteraard in de gemeente Heerenveen blijven. Ja. Dat is duidelijk. Maar Nee, wat maar als moet het dwarp? Dat kan daar net buiten zijn, maar het SKW, dus het Squat Award, daar zal het niet meer komen. Wat eerst bestemd was, Nee, dat is dat niet wordt aan niet. de, nee, dat is niet aan de- Nee, maar als je kijkt naar Cambuur, die gaat heel nadrukkelijk de pijlen voor de training en dat soort dingen richten op Frisia. Ja. Dat is ook een eindje verderop. Maar Lak Frisia, de voetbalclub. Lak Frisia, de voetbalclub, hè? Ja. Jullie trainden vroeger heel vaak bijvoorbeeld bij Langerzwaag. Ja. Het Paradieske. Het Een van de Paradieske. mooiste sportparken. Ja, van ben Nederland. ik ook geweest. Prachtig sportterrein. Ja. Nee, maar daar is het ook niet. Dat is toch Nou, nee, maar nee. het was een beetje geheim horen. Ja, omdat dat... Maar meestal is het een geheim in goede hand bij Geert van Tuin. Ja, zullen we zeggen, dat bepalen we 3 mei. Ja? Maar je hebt dus een locatie op het Eeg, begreep ik. Ja. En hoe zit het financieel? Want dat wie natuurlijk sowieso op SKW een hele grutte Ja. objecten. Hoe zit dat op die nijlocatie? Nou, dat zal niet heel veel anders zijn, uiteraard. Kijk, we hebben natuurlijk een vrouwentak, vrouwenelftal met opleiding. En dan onze hele academie. Nou, dan zitten we nu nog even in de veronderstellingen. Als we dat gaan realiseren en we kunnen dat, wat doen we met de wedstrijden van de academie in het weekend? Blijven we die wel op de huidige locatie spelen? Kijk, de huidige locatie, ja, dat is geen geheim, die is natuurlijk sterk verouderd. Ja. Dus het complex aan zich is hartstikke mooi. Alleen als je naar het gebouw en de kleedfaciliteit kijkt, ja, dat is niet meer wat wij uit willen dragen. En zowel de VV Heerenveen niet als ook niet Sportclub Heerenveen. Want Likje verf is net genoeg. er wordt genoeg geverfd, maar de ruimtes nemen niet toe. Dus het kan niet zo zijn dat je gewoon geen kleedkamer kan faciliteren of dat je met z'n allen op een kluitje moet gaan zitten. En Ja. dat kan niet meer. Dus daar moeten ook op dat complex aanpassingen gaan komen. Maar als je door de week rust kan creëren door je academie eerste vrouwenelftal en het eerste elftal ergens anders te laten trainen, ben je door de week die druk kwijt. En dat zou misschien helpen. Maar financieel gezien, ja, daar praten we met de gemeente over. Hoe gaan we kijken naar het gehele geheel? Je hebt een gebouw nodig. Nou, wij denken dat we minimaal 6 velden nodig hebben. Als je alles wat ik net benoem, als je dat wil faciliteren, moeten we een tussenoplossing gaan zoeken. Nou, daar wordt op dit moment goed over gesproken. Maar het is niet zo dat ik zeg, we gaan 3 mei de eerste paal in de grond gooien. Of zo. Nee. Iets oors, jongens. Ja, Ik dacht nog Udiros, maar Sijsvelden en Udiros, dat wordt hem net. Nee. Iets oors, Oedien collega, we kunnen hem herkennen aan een rakettenzwembroek. Uit de Graaf. Die het Trijwiekelien, nevens mij, het is een Oski-onkundige bij Cambuur als algemeen directeur. Maar ze willen hem toch bij de club blutsen horen, hè? Hebben we het commercieel directeur. Dat zei ze toch heel stellig. Ja, dat zei ik heel stellig. Art de Graaf wordt de nieuwe commercieel directeur bij SC Cambuur. Doos zei het, ik is dat ietsje genuanceerder. Die kans die is aanwezig. Art de Graaf stiert er voor Iepen om verder te gaan als commercieel directeur. Maar die wil daarbij wel de nuance ombrengen dat het al hing van de nieuwe algemeen directeur. Want ja, die algemeen directeur maar het wil mij Art de Graaf geerwerkje willen. Je kan je misschien ook wel voorstellen als er een nieuwe man binnen die club komt. Die zei, ja, maar die man die het alweer mijn functie beoefenen had, daar wil ik net mee in de directie zitten. Dus ja, dat is even een afwachting. Dus eerst gaat Cambuur de positie van algemeen directeur invullen. Dan ze naar de commerciële positie. Maar hij zal het in ieder geval doen. Nood Jos de Cruijff, de club verleden had, tijdelijk dat er een opvolger is. En dat zou die dus zelf willen kennen. Ja, Geert, Domas het misschien net vertellen. Nee, ik vertel het ik net. Nee. Maar Doe wist meer. Nee, ik ben het eens mij antwoorden, want dit hangt inderdaad nog wel boven de markt. Ik vind dat er eerst een algemeen directeur komen mag. Maar ik denk dat de kans dan toch vrij groot is dat Art een treedje omlaag gaat naar de commerciële Druk kant. het eens uit in percentages. Ja, dan denk ik dat dat wel 75 is. Oké. Zou het verstandig wezen, Ferry, omdat het dan? Of zou het beter zitten kennen, dan had het Jirk op van mij? Ja, ik begrijp Art wel als dit de uitleg is die gegeven wordt, dat je moet wel samenwerken met elkaar.
Maar ik kan ook begrijpen dat als een nieuwe algemeen directeur zegt... ja, dit is iemand die hier... wat gaan we dan krijgen? Maar dan denk ik dat de persoonlijkheid van Art... daar geen enkele aanleiding geeft om daaraan te twijfelen. Dus ik denk dat Art gewoon een fantastische vakman is. Ja, En een goede smaak. Dus. En een goede... Nou, qua kleding laat ik even in het midden nog staan. de kleding, daar praten we ik hier denk niet dat over. Art gewoon een Maar het is prima natuurlijk, vakman Art is ook een clubman geworden. Ja. Het is een boegbeeld West voor Cambuur. Hij had werkelijk het snot voor de eigen werken tot aan overspanning aan toe. Op het randje van de afgrond balanceert, fysiek en mentaal. En een beslissing nemen en dan deze functie met een goede algemeen directeur erboven. Ik zou zeggen, fantastisch duo. Misschien een Nico-Jan Hoogma of zo. Neem een Nico. Die hebben Fjouw Wiekelien hier al neemt in deze podcast. Nico-Jan Hoogma. Jongens, we zijn er rond tafel, want we zitten alweer op een uur. De overdenkingen. En Ferry, je moet kiezen en we komen er niet op terug. Een raket... Nee, dat is flauw. We beginnen met Willem. Willem, promoveren Utrecht Helmond Sport of promoveren Tuschen Jong AZ? Tuschen Jong AZ. Andor, Arne Slot of Sander van der Heijden? Van de Heide. Geert, een geheim bewaarje of een geheim eruitflap op tv? Flap het erin, joh. En de laatste is van Ferry. De vraag van Gerald of Ferry's Fairy Tale? Uiteraard Ferry's Fairy Tale. Wanneer kunnen we de eerste bewonderen? Ja, Is ik dat ben al? wel Ja, benieuwd. nou ja, ik weet uit betrouwbare bron, zeer betrouwbare bron, onkomende toortje hebben we opnames. In het Apelesta-stadion. Dus dat zo komende manje misschien Dat wel zou de misschien ook eerste... Liek al kennen. Ja, komende manje trouwens, dat is ook een mooi verhaal. Dan zoen we eigenlijk Kian Visser, hier we als gast uitnodigen. Hartstikke leuk. Die wil heel graag. Die wil Ja, echt ja. heel graag. De spits van Cambuur. Die had ik nog, maar die speelt nooit. Maar Andor en de persman van Cambuur... die wien vergeten dat Cambuur manje voetballen moest. En het erg is, Kian weet ik vergeten. Graag wilde hier aan tafel zitten. Maar dat is de wedstrijd. Resume, Kian komt net. Kian komt net. Nou, dat is Kian wel komt jammer. net. Voorlopig net. Jammer, Nee, goed, jammer, maar goed, ik vond het hartstikke leuk dat ze er weer is, Ferry. En nou, ontoontje. En dan hebben we het over de mem van Anthony Lulling. En nou goed, na weekend dan ben wij de wet met een nagel podcast. Graag onthouden. Dag.